Attends la crème. Weet je, als zonder Zwans, als je mij belt met een beltoon, dat is Top Gun, hè. Nee! Ik ben benieuwd. No way. Echt serieus. Dat is goed begonnen. Allee, ik ga dan de film opzetten, hè? Ja, er komt echt een tweede van het Gent, hè. Ja. Volgende zomer, man. Oh, Ze gaan dat mannetje. deze zomer opnemen. Kijk hier. Dus ik denk als je er wilt in zitten, dat het nu een moment is om Oei, dan zo... moet ik eens bellen. Hij is vertrokken, hè. En die muziek, dat klopt toch allemaal, joh. Dus hoeveel keer heb je die film nu al gezien? Verdikke. 50 zal niet overdreven zijn. Wat? He'd have fired by now. He's just trying to piss us off. Maverick, get down here and get this asshole off me. Koffie koken en Tom Cruise. Nee, Top Gun. Je moet niet Tom Cruise alleen bezien, hè. Je moet in het totaalpakketje. Quizvragen. Het vliegtuig waarmee dat ze vliegen. Wat is dat? Zeker dat iemand die dat weet. Je zit er niet mee bezig, hè. Dat is een F-14 Tomcat. En is er iets speciaal aan dat vliegtuigje? Kijk naar de vleugels. Die vleugels die gaan open en toe. Dus die in functie van, om het simplistisch uit te leggen, zetten die, als ze traag vliegen, staan die heel wijd open. En als ze zo in jachtmodus gaan, dan schuiven die naar achter. Helaas. Dat is maar mee, hè. Oh shit, there's two of them. Zeggen, is het dan niks voor u zo'n pilotenopleiding? Nee, jongens, zot. Maar waarom niet? Ik zit met een slechte rug. Volle bal! Wist je dat die regisseur 3 keer ontslagen is tijdens het opnemen van die film? 3 keren. De regisseur. Is dat serieus? Dat weet ik. Zeg ik die info weet ik dat weer niet, hè. Voilà. De beelden van zijn intro waren te experimenteel. En dus de studio had die per ongeluk gezien en die zei, oei, dat gaan we niet doen, we gaan hem ontslagen. Nee, en die zit zo op de motto. Als ik op de motto zo zit, hè, dan van de wind. Dat is toch logisch? Je pakt toch wind? Nu is het gelijk op zeep. We gaan auditie doen voor Top Gun 2. Voilà. Green key? Ja? Oké. Hello, I am Andy Peelman from Belgium, and this is my colleague Brit. On Instagram, Brie like the fromage, Brie Valkenburg. This is my goose for the audition, and we're doing auditions for Top Gun 2. And we're going to do the famous handshake. Voilà, hop. Oh! Tower for Ghost Rider, request for flyby. Negative request denied. Negative Ghost Rider. Goose, we're going to do a flyby. No! Zalige no. De beste no dat ik ooit gehoord heb. Als ik nu niet door mijn auditie ben, ligt het aan u, hè. Wat voor een no was dat nou? Inlevingsvermogen 0. Ik heb hier al een fout gespot. Tarantino heeft zijn titel opzettelijk fout geschreven. Heeft hij hem opzettelijk gedaan, die zot? Ja. Cherche cette l'eau à la pompe pour que je me débarbouille. Et rentre à l'intérieur avec tes selles. Mijn vrouw is van Duitsland afkomstig, hè, dus dat is dan zo'n gevoelig thema zo altijd. En ik zie dat graag, films 40, 45. Christopher Waltz heeft er de Oscar voor gewonnen, hè? Terecht, hè? Ja. Now, my job. Als je die ziet, linkt hem altijd aan hetzelfde typetje rol. En hij heeft bij Bond heeft hem ook een rol gespeeld. So, James, why did you come? I came here to kill you. And I thought you came here to die. En vond ik hem dan minder sterk in, omdat je altijd toch die link legt met dit soort rolletjes. Want dat hem er heel veel van gedaan heeft trouwens. Hè. And all y'all will get me 100 Nazi scalps, taken from the heads of 100 dead Nazis. Or you will die trying. Nein, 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 nein! Was alles soll ich von diesen Judenschweinen noch ertragen? Ook straks de scène. Attends la crème. Attendez la crème. Dat is zelfs nog een berichttoon van mij geweest. Creepy, mannetje. Dat is een berichttoon. Ik heb dit geknipt
Atón de la crème, met een bericht op. Hey, willen we nog een keer in het Spaans opzetten? Ja. De zon? Yo soy el teniente Aldo Rey. Ja, dat is eigenlijk Zorro hè, dat je nu aan het zien zit. Maar nu zit hij die mond gaan en die zeggen niet anders. Y quiero mis cabelleras. Allee, ik kan dat nu niet, want dat is raar hè. Dat niet Doe doen. mijn mond op en jij moet mij dubben. Andy est très gentil. Nu in in het Duits. Andy is ganz geil. ¿Estáis conmigo? Sí, señor. Dat was de laatste film van de vaste monteur van Quentin Tarantino. Maar de traditie was, als die Sally moest monteren, dan na elke cut zeiden de acteurs: Hi Sally! That was true. Hey Quinn. Say hi Sally. Hi Sally. Fucky fuck. So close. Hello, Sally. Hi Sally. Sally, I am not dead. I just pretended. Now I'm gonna go after him and I'm gonna kick his fucking Nazi balls, okay? Nu gaan we naar Finding Nemo. Bye Sally. Want daarop nog kunnen beginnen. Bam. Finding Nemo! Let's name a species, a species, a species. Let's name a species that live in the sea. Zeg eens, ben jij een fan van vissen? Well, hi. Name's Bruce. It's alright, I understand. Why trust a shark, right? Dat is iets, mama, sorry. Die heeft ooit al mijn vissen... Die wilde mijn visjes verversen en die heeft daar warm water in gedaan. In plaats van koud water. Nee. Hoe heet u mama? Vivian. Is Vivian? Ga je goed? Ik zeg Vivian. Dat is toch zot? Niet goed hè? Ja, dat was echt een trauma als ik thuis kwam. En wat zat er dan allemaal in? Niks niet meer, die waren allemaal weg. You gotta look closer because it's way in there. Get away! Here he is! Cutie's here! Where did everybody go? Natuurlijk, Vivian, als zij haar eigen vissen wat onderhouden had en het water was proper, was nooit gebeurd. What happened? Oh, I saw the whole thing, dude. First you were all like, whoa! And then we were like, whoa! And then you were like, whoa. Die schildpadden dat we daar zien, ik heb daar ook een klein verhaaltje rond. Oh, yes, verhaaltjes. Ik ben, ja, verhaaltjes. Ik ben aan het snorkelen en ik zie zo'n schildpad zwemmen. Dat zijn geen schildpadjes, dat zijn echt zo'n Schildpadden! Wom, wom. Ik zeg, oh, ik moet daar een selfie mee hebben. Wom, wom. Wat dat ook gelukt is uiteraard. Cool! Ik zeg, maar hoe cool zou dat zijn als ik daar eens zo kon aan strelen? Ja. Terwijl we allemaal aan het zwemmen zijn, ik aan het ontpellen aan. Ik zeg, ja, ik durf dat niet direct aankomen. Dus ik zal anders eerst nog met mijn GoPro pok, op deze schild met die GoPro. Die bekijkt mij. 1 keer gaan we dat doen, geen 2 keer. Ik heb het niet meer durven doen. Allee, ik denk dat we onze vlog mogen afsluiten. Allee, tot de volgende. Nee, je moet eerst je films nog ranken. Lievelings denk ik Top Gun, Inglourious, Nemo. Oh, je moet zo snel. Bedankt om te komen. Met veel plezier, het was tof ook. Maar ik vond het echt tof, hè? Ja, maar ik ook. Nee, ik vond het echt wel plezant. Wat is dit? Uitjo. Hela, hela, hela. Wat is dat? Wijn. Een wijntje. Ah, is dat is Dat is om je te bedanken. Ah, dankjewel. Ah, merci. En dat je je miserie kunt verdrinken Ja, na dan vandaag. geef mij nog maar een fles.